Wij gaan hier de Waddenzee op. En daar staat een mooi windje. We gaan even windsurfen. Ja, en dat is prachtig werk. En ik ben blij dat ik het nou doen kan op deze leeftijd. Want je wordt al een dag ouder. Dus, maar het is schitterend. Hoe oud ben je dan? Zo'n 60. Al een oude weer, hè? Ja? Ja, maar vet blauw, hè? Je bent maar een krasse knar. Ik ben een krasse knaap, gelukkig al. Ik ben gewoon, die kent net doen en dat is dan jammer. Ja. Hey, als je ziek bent of het ene storen, hè, dan is dat zonde. Maar ik ben nog sterk met mijn België. Ja. Dat gaat ze basis wat. Hoe gaat dat? Dat gaat mooi, hè? Maar je nuk ik wel eens om. Ja, zo, ik ben ouder, hè? Dus ik lees er ooit naast. Maar ik hier geen wind meer. Oké. Ik kreeg me net omheen. Maar nou even uit de hiemje? Nee, nou net. Nee. Nee? Nee. Nog even een tijdje varen en dan even een stukje brood. En dan gaan we er weer voor, hè? Aha. We zijn 80 jaar, dus dat kan mooi. Het is altijd in je bijen, no? Dat is het mooie ervan. Maar daarom ben je wel eens lennig en dan maak ik even belly, hè, waar ik ben. Dat er dan net op tijd waar ben, dan moet ze me even ophouden. Dus het is ook nog wel eens gevaarlijk. Ja, het gebeurt wel. Dat verder op behandeling ben ik het spul al kwijtraken en ik kon er nooit zo goed achter ons zwemmen. Maar dus ik had het visje gewoon, dus ik bleef er erin. Ja. En toen hij me daar oppikt. En die jongens die konden me ook net vinden. Want dan heeft maar een kapje boven water, dat vind je nooit waar. Hè? Nee, vooral in die dikke galven, jongen, dat vind je niet. Nee. Nou ja, je moet maar rustig blijven. Ik zei dan altijd een plankje bij je houden, maar ik hier niks meer. Ik wil gewoon het visje oerleveren. Oh? Ja. Nou, dat had hij mooi drillen, dus dat kan je wel lang volhouden. En het wetter weer ik nog net koud, dus ik hier wel even uithouden kan. Maar ja, er zit altijd gevaar in. De boel kan ik stekker uit. Ja. Ja. Dat wil je net helemaal op je gemak hebben op zo'n moment. Nou, ik ben net zo gauw in paniek, ja. Nee. Nee. Dat maak ik net, want dan kan je dit net doen. Nee. He, dat is in wezen in alle sporten. Zo, bergbeklimmen, daar vliegen ze de bergen op. En dat donder is ook naar beneden. En ze doet alle dagen weer. Dus, en dat is maar dit ik. Het is, het is je hobby. Je moet graag doen, dus dat risico is erbij. Wat vind je er nou zo mooi om? Ja, de uitdaging, hè. Dat je dit nou doen kan, hoe die galven heen en jakkeren. Wat harder wien en hegere galven en allemaal weppenbjergen. Die echte service komen er ook heen, dus dat maakt achterom dan. Dat maakt me uit wat. Nou, goeie. Ben je om met wanden? Klussen. Klussen? Ja. Wat moet dit worden? Ja, dit is al wat. Hè? Ja. Een piekenhakje. Piekenhak. Ja, voor uw man. Van je mem? Nou ja, net voor uw man, maar voor de hin van uw man. Het zelf helemaal maken? Nee, die had kocht, maar die is net een zin. Nee, wat markeert er dan? Nou ja, als ik dat alweer opneem, maar... Ja, maar ja, het is dan weer een begin, weet je wel. Het is net altijd duwen. We zijn nou een meisje er wel van. Ja? Maar dit is het oude hok? Ja, dit is het oude hakje. Dat is aan in een vuurkorf. Dat had mijn heid nog gebouwd. Ja. Die is in maai die overleden. Dat, ja, die hier de laatste tijd hier die er al net vol nog, maar dan weer wat zutterig. Nou, als je nu met me oude bij dingen gaat, dan we zijn nou, ik heb een nijhak. Ja. En dat is een nieuwe hak dus? Nou ja, het is een nijhak, maar... Het is gewoon een stuk grutter, hè? Ja, dat mag ik. Zullen we hinder wel een wennen kennen? Ja. Dat vind je mooi, hè? Misschien nog even eruit zitten, zie ik wel. Ja, ze kan ik nog wel. Ja, het is wel een leuk hakje, hè? Maar het wie al wat licht. Dat ik zei, ik maak je het zelf even een beetje degelijker. Dan houden we er krijg wat meer wel van. Maar wat bekeer er dan? Kun je zien een ding nemen? Dan doe je wat breken, het wie al wat licht. En dan ga ik er een huthouden balkje onder het zetten. Zo, en dan is het al wat sterker. En nou, dat is het wel aan. Een tweede handshakje dit. Nee, het wie een nijhak, maar... Ja, dit had net een timmerman weg, denk ik. En wanneer maakt er hinder in? Mooi.
En een speciale gelegenheid toch? Dan Nee, bakje koffie en dan... Koffie en gebak? Nou, nee, dat dan die is. De burgemeester Polderman in Delje? Nee, echt net. Nee, dat moet net worden.